De KRO presenteert. Toen was geluk heel gewoon. Met Gerard Cox. Jokke Bruis. En Sjoerd Plezier. Zij nemen u mee terug in de tijd. Toen geluk heel gewoon was. Jongen. Hé, hey, nou, hoort dat. Hier, in het vrije volk, notabene. Dit weekend breekt onder de rivieren het carnavalsjodelijt weer los. Den Bosch wordt weer Oeteldonk, Tilburg de Kruikenstad en Bergen op Zoom het Krabbegat. Steeds meer Nederlanders van boven de rivieren trekken de boerenkiel aan om dit volksfeest mee te gaan vieren. Het moet nou toch niet gekker worden. Ja, Joop en Henny gaan ook. Hé? De Greven. Ja, ik weet wel wie Joop en Henny zijn. Ze gaan naar Breda. Joop zegt, ik slaap lekker bij mijn nichtje. En dan gaan we 3 dagen hossen. Joop en Henny zijn nooit goed bij de hoofd geweest. Moet trouwens enkel bij gele vla. Het zou mij ook niks lijken, hoor. Maar als zij dat nou leuk vinden? Het is niet goed, nou. Hé? Wij moeten ons niet door elkaar heen mengen met die Brabanders. Om elkaar heen mengen? Ja, natuurlijk. Dat is niet goed. Wij zijn Hollanders. Wij zijn een ander volk. Zij hebben hier niks te zoeken en wij niks bij hun niet. Nee. Nooit door elkaar heen mengen, Nel. Je hebt het gezien aan oma Leo. Oma Leo? Ja, van tante Sjaan. Ja, ik weet wel wie oma Leo is. Nou dan. Wat was daar dan mee? Oma Leo kwam van Kralingen. Ja. Tante Sjaan kwam van Kreuzwijk. Ja. Toch met elkaar getrouwd. Ja. Nou, elke dag ruzie. Schij nou toch eens uit, Jaap. Kreuzwijk en Kralingen ligt naast elkaar. Maar een wereld van verschil, Nel. Dat kan toch niks met elkaar te maken hebben? Juist wel, Nel, juist wel. En dat was nog maar het door elkaar heen mengen van 2 wijken. Dan kun je nagaan tussen Hiro en Brabant. Goedenavond. Hiro, zie je, Simon. Simon, steeds meer Hollanders gaan carnaval vieren in Brabant. Hoort dat? Terwijl we zouden toch moeten weten, zo zachtjes aan, dat de volkeren op hun eigen plaats moeten blijven. Helemaal meer. Hé? Ja, daarom haalde ik het ook hier naartoe. Juist. Hé? Hoort dat. Ik heb nog geen melodie, maar dan gaat hij. Ik ging met carnaval steeds naar het zuiden om feest te vieren, hop, holla, dieet. We zongen van de klok van Arnhemuiden. Oh nee, dat is een liedje van de zee. Waar ben jij nou weer mee bezig? Met carnaval in de riool. Goed idee! Carnaval in de riool. Ja. En organiseer jij dat dan? Nou, ik de Bruine, hè, in samenwerking met de Roodtap. En Huib Scholten is de prins. Jongen. Ja, tenminste, hij legt met zijn rug. Hij heeft hernia, dus ik hoop dat hij het haalt. Dat hij het haalt? Ja, het is zaterdag toch al. En carnaval zonder prins is dus aardappelen zonder zout. Prins carnaval. Zo, dat is een hele eer, hoor. Zeg dat. In Eindhoven is het altijd de directeur van Philips, hoor. Oh ja, nou koop nooit geen gloeilamp meer. Zeg, nou, dus toch zou het best wel voor jou zijn, hoor, prins carnaval. Ik bedoel, je bent toch wel geen Bourgondier, maar je lijkt er wel op. Gaan dit zelf niet zien? Nee, ik moet het toch verslaan voor de Bruin, hè? Oh, lekker belangrijk. Lekker belangrijk. Moet je kijken. Hier ook. Gouda. Chirurg zet vrouw gezond been af. Kijk, en meneer heeft het in zijn krantje over het carnaval. Toch gewoon leuk, ja. Nou, wacht maar rot. Siem doet tenminste wat. Weet je wat er met jou is? Nou. Je hebt er veel tijd. Hm? Je zak af. Jo. En weet je hoe dat komt omdat je geen vrouw hebt? Vandaar dat jij het zo druk hebt. Inderdaad, Nelly Kooijman. En het is ook niet eerlijk tegenover mij. Nee? Ik heb een vrouw. En wat voor een? Ik moet overal op letten. Dat wel natuurlijk. Ik moet uitkijken dat ik niet te veel drink. Bijvoorbeeld. Ik kan niet dronken thuiskomen. Goed, ik had dus, we zongen van de klok van Arnhemuiden. Oh nee, dat is een liedje van de zee. Dat is toch onzin, Simon? Juist met een carnaval. Kom je daar nou bij? Nee, waar is mijn feestneus toch ook? Ja, maar dat gaat over een feest. Maar dit ook, luister. Even kijken, hier zo. Maar thuisgekomen mensen, dacht ik vaak, ik zoek een nog gezelligere zaak. En dan komt het refrein. Recht zo die gaat met me viool. Recht zo die gaat, halle vezal. Recht zo die gaat met boerenkool. Recht zo die gaat in de riool.
Goedemiddag. Sst. Nou, dat maak ik zelf al uit. Ik hoop het een beetje met de melodie. Schijt eruit, man. Ik ging met carnaval steeds naar het zuiden. Om feest te vieren, hoppola dieet. We zongen van de klok van Arnhemuiden. Oh nee, dat is een liedje van de zee. Maar thuisgekomen mensen, dacht ik vaak. Ik zoek een nog gezelligere zaak. Recht zo, die gaat met me viool. Een frietje stokvis. Meneer Harrison, ja, hoe vindt u dat nou? Er zit hier een carnavalsliedje te schrijven, terwijl dat is toch alleen nog maar voor Brabanders? Dan hoe kom je daar nog bij? Niet? De carnaval, koeibaan, dat uitbundige volksfeest dat teruggaat tot de middeleeuwen. Waarbij de mensen konden vieren dat ze zich nog één keer mochten uitleven. Voor de 40-daagse vastentijd. Is voor moeder en mij een welkome afleiding in ons verder zo grauwe bestaan van plicht en het werk. Dat wel natuurlijk. De carnaval is de Mardi Gras. Een van oorsprong dus religieus feest. En je kan veel van die katholieken zeggen, maar feesten kunnen ze. Ook dat. En ook internationaal wordt het allentwege gevierd. Denk aan het carnaval in Rio de Janeiro. Zo ongelooflijk vastgelegd door de geniale Marcel Camus en zijn chef-d'œuvre Orfeo Negro. Schitterend. En ieder jaar levert dat ook in Nederland een schat aan schitterende liederen op. Hè? Zoals daar zijn. Hoe was ik maar? Bij moeder thuis gebleven. Bij ons staat op de keukendeur. En het onovertroffen. Bied, waar is mijn vies? Huus, waar is mijn vies? Waar is mijn vies? Huus gebleven. Ja, nee, maar ik moet zo weg. Hoort dan. Hier zeg. Recht zo, die gaat met me viool. Recht zo, die gaat alle zo. Recht zo, die gaat met boerenkool. Recht zo, die gaat in de Rio. Oh, schitterend. Ja. Dat het nog een keer. Nou, helaas, maar zaken gaan nou eenmaal voor het meisje, hè? Ja, ik moet voor de bruine naar de opening van Dolly Antilly. Dolly Antilly? Nou, dat is een sociaal-cultureel ontmoetingscentrum voor Antillianen. Antillianen? Ja, in een oude school met de Bijbel aan de Ketenstraat. Wordt geopend door mevrouw Thomassen. Maar dat is toch hier in Rotterdam? Nou, en Kooiman. We hebben hier toch geen Antillianen? Maar natuurlijk wel. Oh? Mijn goede vriend, dokter Pannenkoek, heeft een vroedvrouwenschool waar druk gefrequenteerd door de Antilliaanse... Gezellig. Recht zo, die gaat met mijn viool. Recht zo, die gaat met mijn zoon. Recht zo, die gaat met boerenkool. Recht zo, die gaat in de Rio. Trek de koe. Kaas en ook nog spekblokjes. Nee, blokjes ham. Carbonara. Macaroni carbonara. Recept van Sim. Wel machtig. Maar wel lekker. En zo klaar. Zou het iets voor pa zijn? Het is heel goed voor de stoelgang. Oh. Goedenavond. Dag, jongen. We zijn alvast begonnen, hoor, Jaap. We gaan naar de vroege film. Mooi, ben ik van eraf. Wat heb je toch een schat van een man. Staat voor jou ook macaroni op het plaatje. Mankeert er een aardappel, hè? We gaan naar Guess Who's Coming to Dinner. Wie is je moeder? Dat is wie er komt eten.
Jullie gaan dan naar de film? We spelen er eigenlijk mee, ma. Spencer Tracy, Catherine Hepburn en Sidney Poitier. Dat is toch die neger? Ja, die mooie. Mooie neger. Schitterend. Zo'n lijf. Die speelde toch ook in Porky en Bess? Vork en mes? Een neger met vork en mes. Zal een mooie film worden. Ome Jaap, ome Jaap. Wat is die, joh? Papa heeft net gebeld, hij heeft een vriendin. Joh. Komt hij mee eten? Mooi. Bij u. Heel verstandig. Houdt u even Chinees? Maar wat markeert er aan de macaroni? Vindt hij niet lekker. En het is zijn eigen recept. Waarom juist? Oh. Drink als je speciaal met kookboek. Hallo. Ik heb geld. Vis weer lekker aan de vrouw. Komt er weer een beetje regelmaat in zijn leven. Zal ook eens een keertje tijd worden. Dat hij ook een keertje op zijn donder krijgt. Als hij dronken thuis komt. Kaarsje erbij. Kaarsje voor de jonge dame. Anders rent ze gelijk weg. Zo. Rapioen. Simon, wat zal jij gelukkig zijn? Ja, dat mag je wel zeggen, ja. Anders ik wel. Mag ik jou even voorstellen, Jaap? Heel graag. Suzie Reumert. Hallo. Nee, mijn ouders wonen op Curaçao. In het Shell-dorp, aan het Troepjaalweg. Dat was eerst alleen voor blanken, maar dat is nu niet meer. Niet. Nee, die raffinaderij werd dichtgekregen. Dat ding stonk verschrikkelijk. Nou, en dan die horizonvervuiling. En toen kwamen al die huizen vrij. Lekker makkelijk. En nou de onafhankelijkheid nog. We willen eindelijk wel eens een keertje los van Nederland. En daar zijn we met z'n allen keihard aan bezig. Is het grandioos of niet? Nou. Kom op, douchie. Wij wassen af. Ja, graag. Douchie. Douchie, dat is Simon op zijn Antilliaans. Simon, je moet de dingen niet door elkaar heen mengen. Ze hebben gewoon een Hollands paspoort, hoor. Kom enkel om ongelukken van. En je kobus? Ze ruikt me toch een partij lekker. Jongen, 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 jongen. Thuisgekomen mensen, dacht ik vaak. Ik zoek een nog gezelligere zaak. Recht zo, die gaat met me viool. Recht zo, die gaat halve zo. Recht zo, die gaat met boerenkool. Recht zo, die gaat in de Rio. Moi. Niet goed? Niet echt swingend. Hallo. Hallo. Ja, het was me toch een film.
We hebben genoten. Ik heb zo zitten janken. Echt waar. Komt een meisje, een blank meisje, komt bij de ouders thuis met de nieuwe vriend. En dat is dus die Sidney Poitier. Dus dat is een neger. En dat bevalt die Spencer Tracy natuurlijk helemaal niet. Ja, in het begin. Ja, het komt allemaal helemaal goed. Oh, een geweldige film. Hier heb je het in het echt. In de keuken. Hallo. Stil. Ja, dat maak ik zelf wel uit. Ik ben een beetje met die melodie. Nog steeds? Simon, nou is het toch heel anders. Ja, maar het wordt ook heel anders, Jacobus. Het wordt namelijk een Rio-carnaval op zijn Zuid-Amerikaans, hè? Carnaval in Rio. Hol. Carnaval in Rio. Hol. Ja, ja, ja. En heel Dolly Antilly doet mee, want Suzy heeft ze allemaal gek gemaakt. Je moet de dingen niet door elkaar heen mengen, Simon. Wel, dat is heel ongezond. En Huib Scholten legt nog steeds met de hernia, dus jij wordt Prins Carnaval. Schijen ze. Ja, ja, hoort dan. Ik ging met carnaval steeds naar het zuiden. Om feest te vieren op Hollandier. Van Arnhemuiden. Oh nee, dat is een liedje van de zee. Een liedje Stokvis. Maar meneer Harms, ik zeg net tegen Simon hier ook. Zeg, je moet de dingen niet door elkaar heen mengen. Juist wel. He, zoals het net was, was het veel beter. Door kruisbestuiving der culturen ontstaan de allermooiste dingen. Ja, er komen alleen maar ongelukken van. Hé? Nou, ik was gisteren naar de film. Guess who is coming to dinner? Ja, een kruisbestuiving is een weerga niet kent, een meesterwerk. Ja, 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 meneer Harms. En daarom ben ik nou Prins Carnaval. In de Rio. Prins Carnaval 1969. U volgend jaar? Dan kan ik wel dood en begraven zijn. Maar meneer Harms, u bent wel van harte uitgenodigd. Werkelijk? Natuurlijk, u bent mijn eregast. Nou, vooruit dan maar. Recht, zo die gaat met mijn viool. Nee, nee, ik wil de ballen! Natuurlijk. Recht, zo die gaat met mijn viool. Recht, zo die gaat met mijn viool. Welkom. Allah! Komt u verder? Ja, Koeiban, ik heb helaas het rooster moeten omgooien. Ja, van de berg wou een vrije avond. En dan moet jij rijden. Oh. Ja, toch? Ja, Koeiban. Rechtse die gaat met de Rio. Rechtse die gaat met de Rio.
Omdat het hier een evenement betrof dat zijn weerga niet kent, hebben de directie van de Roodtap en de hoofdredactie van de Bruine Rotterdammer besloten van carnaval in de Rio een traditie te maken. Simon O. Stokvis. Jonge. Je denkt toch niet dat ik van die flauwekul mee ga zitten eten? Het is ook niet voor jou. En je dekt voor z'n tweeën. Susie komt eten. Hallo. Dag, Douchie. Douchie? Heet zij ook Simon? Kijk of je hebt. Rijst met kousenband. Dat is Surinaams. Oh. Maar toch, heel erg lief van je. Ik hou ook van je. Ik ook van jou. Fijn. Maar ga even zitten. Ik hou van je, maar ik hou nog meer van de Antillen. Oh? Tuurlijk. Ik heb een telegram gekregen. Ik ga de politiek in. Dus, je gaat terug? Ik wil me dienstbaar maken voor mijn land. Ze hebben me nodig. Wat je gelijk hebt, meid. Ik zal je nooit vergeten. En wie weet, misschien op een dag komen we elkaar weer tegen. Jammer, Simon, jammer. Ik vond het een hele verstandige vrouw. Ja. Maar heb ik veel te veel te eten. Nou, dan probeer ik ook wel een bordje. Jij bent er nogal gauw overheen. Ik kan weer dronken thuiskomen.